En goedemorgen, Kandalfie. Hé, hey, meneer Poetskatoen. Nou, dan niet. Dan niet. En dan hebben we Vrolijtje. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, lieve vrienden, een hele goedemorgen. Ja, ik heb me weer gepoedeld en gedaan. Daarom geen paars in mijn haar, maar dat komt vandaag nog wel. Ja, ja. Ik ga even weer naar mijn computer toe voor de juiste tijd. Het is 10:44. Het is vandaag woensdag 1 mei. En in mei leggen alle vogeltjes een ei. Maar ik wens jullie ook en hartelijk welkom bij een gloednieuwe vlog van Corinna en de Beestenboer. Ik ben per tijd eruit vanwege dat Jack van Serologie komt. Ja, zijn achterna weet ik niet eens. Maar dat doet er niet toe. Al een beetje mijn naam heb. Ja toch? Hij werkt bij Serolo. Maar in ieder geval, die komt straks weer. En ik ben bezig met eten en voor de dieren aan het zorgen. Dus alles tegelijk ben ik weer aan het doen. Maar ja. Wij vrouwen kunnen al eenmaal alles tegelijk. Ja toch? Ja. Dus ja, daar ga ik mee verder. En ik ga vandaag ook met aanrecht aan de gang. Want het ziet er niet uit natuurlijk met al die bende. Ja oké, ik ben ook met de dieren bezig. Dus dat staat erbij op. Maar ja, dat gaat allemaal schoon. Dat komt allemaal goed. Hoe heet het? Mary die heeft gevraagd aan mij, ben je morgenmiddag thuis? Ja, ik ben morgenmiddag thuis. Oh, is het goed? Dan kom ik hier natuurlijk. Is dat goed? Ja, ze heeft gekneusde ribben, dus het kan ook één keer zo afgelopen zijn. Maar de dokter heeft dan ook doorgestuurd naar het ziekenhuis. Dus ik ben bang dat er iets anders is dan gekneusde ribben, maar dat merken we alweer. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag. En doe het met een glimlach. Doe ik ook altijd. En tot straks maar weer. Toeliedokies. Ja, lieve vrienden, zit ik hier al voor Jan Joker te wachten en te wachten op mijn begeleider. Hebt hij me net pas af dat hij niet kan komen omdat hij last heeft van zijn darmen. Ja, oké. Okay. Ik heb ook wel eens ergens last van, want ik ben ook niet in orde, maar ik ben er wel uit voor hem. Maar ja, als ik dit had geweten, had ik nog kunnen blijven leggen. Ja toch? Ja. Niet leuk op deze manier. Nee, zo vlak voor die tijd. 11 uur komt hij en dan net een appie binnen. Ja, jeetje. Maar oké, hij had het ook eerder kunnen melden. Ja, vanochtend dat hij wakker werd. Ik bedoel, hij is altijd vroeg, hè. Minimaal 7:30 is hij wakker. De 9 uur hoeft ze pas te beginnen. Hey je. Maar oké. Nee, ik vind het gewoon niet leuk. Nee. Tegen mij zegt hij, laat het op tijd weten als je niet kan. Ik doe dat altijd. En... ja, nou ja, ik weet ook nog niet. Ik ben nou helemaal van mijn prepo. Je zit echt gewoon op hem te wachten en dan komt hij niet. Maar ja. Oké, ik ga mijn koffie opdrinken en die troep maar op zien te ruimen. Ja, komt goed. Ik zou zeggen tot straks maar weer. Nou, met haar in het gelid en de ogen weer keurig netjes in de make-up. Ga ik even wat boodschapjes doen. Want ja, er moet toch wel weer wat even in huis komen. Of zo, schoonmaakmiddel is op, wat kruiden zijn op voor het eten. Dus ja, dat moet toch wel. En hun eten raakt op, mijn eten niet, want ik heb genoeg. Ja, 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 ja. Maar in ieder geval, het raakt allemaal op. Dus er moet toch even weer wat in huis komen. En dat wil ik graag in huis hebben voordat Mary komt. Dus ik ga er gauw vandoor. Ja, lieve vrienden, Mary is al heel lang geleden alweer naar huis toe gegaan. Ze is dus wel geweest, zelfs 2 keer, want ze is naar huis geweest om wat op te halen. Wat ze vergeten was, om aan mij te geven. En dat waren zo'n kleedje heb ik gekregen van haar. En ik heb, deze van haar gekregen voor de grote tafel en die ook voor de grote tafel. Dus ja, dat moet ik ook nog bekijken of het past allemaal ja of nee.
Ze had er nog eentje gegeven, maar we meenden dat dat een ronde was. Maar dat was geen ronde, waar ik hem nog gelaten. Oh, ik had hem opgevouwen, maar ik weet niet meer. Oh, ik zie hem al. Ja, vertel eens. Ja. Oh ja. Een pot dikkie, hè? Nee, eventjes. Hop. Dit kleedje. Ze dacht dat het ook een ronde was. Maar nee, hij is ovaal. Hij is niet rond. Dus past ook niet op dat tafeltje, want het staat niet. Maar ik heb wel een ander idee. Haha, dat gaan we ook nog eens een keertje proberen. Maar hij moet eerst geworden worden, want die is vuil. Ja, maar dat maakt niet uit. Komt allemaal goed. Ik weet niet of ik het vandaag ga doen, want ik heb nogal pijn in mijn rug. Maar ik heb ook voor jullie aan het werk geweest. En zeker voor mij. Dat is de tweede die aan het renderen is. En ik heb er al eentje weer naar YouTube gebracht. Als deze klaar is, gaat deze ook weer naar YouTube. Dus ja, vandaag dan sowieso alweer twee. En wie weet komt er nummer drie er ook nog bij. Ja, dat... Maar ik ben even zat. Ik ben moe. Ik ben aan het werk geweest even. En dan ben ik toe aan een bakje koffie. Dat... Ja, meisje lief. Ja. Zo. Even de koffie naar de salontafel brengen. En dan eventjes lekker zitten. Ik zit sowieso wel, maar ik heb net ook wel een mooie film gezien. Maar tussendoor ben je met die computer bezig, dat door blijft gaan. En, oh ja, Frodo is ook weer stout geweest. Ja, weer. Zo staart. Vreselijk. Dat bloed er van toe, hè? Ja. Nee, je krijgt je kap om. Terwijl ik even boodschappen was gaan doen, heeft hij dat wel, die zijn kap om heeft, aan zijn staart gebeten. Ja, dat bloedens aan toe. Ik weet niet of jullie het al kunnen zien. Nou ja, hier. Jullie zien dat zo wel. Maar ja, ik moet morgen een gaatje zien te vinden om naar de dierenarts toe te gaan. En dus, die zal het ook niet leuk vinden. Kom maar, man. Gandalf ook gelijk naar binnen. En dus ja, en ik moet sowieso morgen voor controle. Maar als hij dit ook weer ziet, oh jee. Wanneer houdt het eens op, vraag je dan af. Wat kan je eraan doen? Ik weet het niet. Wat man? Ja, kom dan. Ik probeer even wat uit. Ik zit jullie op de grond. Yo, kijk eens dan. Wat is dat? Hé, kom dan. Hier. Moet je nu meelopen? Kom dan. Waar is je speelgoedje? Daar is je speelgoedje. Hier ook. Kom dan. Nee, geen zin? Nou, hoeft niet. Het mag. Ja toch? Alles mag. Het hoeft niet. Dan ja, vrienden, ik ga lekker aan een bakje koffie. En ik zal er wat lekkers... Oh nee, het is ook mijn zusje, zo wat. Nou, geen lekkers. Het komt vanavond weer. Maar ik ga in ieder geval wel aan de koffie. Zometeen de diertjes weer even verzorgen. Die moeten nu wat eten. En ik heb nog meer van meer gekregen dan alleen nog kleedjes. Ik heb ook wat voor de dieren gekregen, ja. Allemaal wat haarpoezenbeestje niet wil eten. Nou ja, dat zijn blikjes met vlees allemaal. Tenminste, van die kleine bakjes, die vierkante bakjes. En brokjes. Dus ja, ik ben er helemaal blij mee. En daar krijgen ze straks weer wat van. Ja hoor, komt allemaal goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie avond. Als jullie nog eten moeten, smakelijk eten. En voor later op de avond welterusten met mooie dromen, gezond weer op. En graag tot aan de andere kant van de nacht. En ja, dat is morgen, donderdag, 2 mei. Ja, het is vandaag de dag van de arbeid. Is ook zo. Ik heb geen plaatje ervoor gemaakt. Nee, ik ben veel te druk met andere dingen. Maar oké, tot later, tot morgen. Doei doei!